Vandaag ruim ik alles op. Ik weet nog niet waar ik stop, maar ik wil rust in mijn kop. Het is nu mijn beurt. Niet fijngevoelig weer zijn. Zo'n grote schoonmaak is fijn. Zo schep je lucht in je brein. Eindelijk mijn beurt. En als ik iets heb ontdekt, het een of ander object dat mijn gevoelens opwekt, dan denk ik mijn beurt. En als ik iets heb bewaard, dan voel ik me niet bezwaard. Ik heb het eindelijk aanvaard. Het is nu mijn beurt. Wat gooi ik weg? Wat wil ik bewaren? Het is nog wel een hele bus. Een deel valt van verdriet uit elkaar. Daar ben ik echt heel gauw mee klaar. Soms denk ik heel die troep naar de vuilnisbelt. De alles die me confronteert met vroeger wat me deprimeert en elke nieuwe weg blokkeert. Hou jij je dochter strakjes van het hockeyveld? Ik vraag me af, heb jij die kaartjes al besteld? Mijn lieve vader is nog steeds mijn grootste held. Hoe vaak heb ik je nou al wel niet opgebeld? Je zei ik bel, maar je hebt het niet gedaan. Bel onderweg en kom er nu echt heel snel aan. Alweer een leugen, want je ligt nu niet naast mij. Mam, waar is pap? Die is al heel dichtbij. Was jij vandaag op mijn kids? Ik wil gaan stappen vannacht. Al aan de vuilnis gedacht, nu is het mijn beurt. Je nichtje wordt morgen 10. Zij wil je graag weer eens zien. Kun je haar bellen misschien? Nu is het mijn beurt. Ga liggen plat op de grond. En hou eens eind je mond. Als zoveel makkers gewond. Wanneer komt mijn beurt? De vijand ligt op de loer. Zo denk ik daar op de vloer. Ik heb je lief als een broer. Nu is het mijn beurt. Vaak heb ik het uit willen schreeuwen. Hoewel ik weet dat dat niet kan. Zoveel malen heb ik gefaald. En nooit de woordenprijs betaald. Ze gooiden mij zo jong voor de leeuwen. Ik was mijn dromer dan soldaat. Ik vocht tegen het grote kwaad. Ik droomde van een heldendaad. En zie dat dat nu niet meer gaat. We hebben jou altijd voorbeeldig opgevoed. We leerden jou kiezen tussen kwaad en goed. Toch zijn we langzaam uit elkaar gegroeid sindsdien. We zijn zo bang om je nooit meer terug te zien. Ik zei zo vaak, het leger is niet echt iets voor jou. Ik zoek een man die ik door en door vertrouw. Voeg je weer bij je huisgezin. Kom zo, als ik de oorlog win. De hele wereld die treurt, omdat wat hier is gebeurd. De grond is bloedrood gekleurd, wanneer komt mijn beurt? Als ik maar af was gekeurd, maar nu niet langer gezeurd. En heel die troep weggepleurd, wie is het mijn beurt? Zo vaak heb ik het uit willen schreeuwen. Hoewel ik weet dat dat niet kan, zo vele malen heb ik gefaald. En nooit een woordenprijs betaald. Ze gooiden mij zo jong voor de leeuwen. Ik was mijn dromer dan soldaat. Ik vocht tegen het grote kwaad. Ik droomde van een heldendaad. En zie dat dat nu niet meer gaat. Meneer, mevrouw. Hoe gaat het met jullie? Prima. Wij rusten wat uit na alle drukte. Wij weten ons wel te vermaken als jij weg bent. En hoe is het nou met jou, jongen? Gaat wel. Dank je, majesteit. Er gebeurt alleen nog veel met me. Veel komt me bekend voor. Ik ben ook zoveel vergeten. Hoe lang woont u hier precies? Zo'n 39 jaar. 4 maanden. En 3 dagen. Je weet het tamelijk precies. Dingen beginnen te dagen. Je bent het toch niet vergeten? Maar waarom, lieverd? Moet ik je echt alles vertellen? Nee, maar dit hadden we wel willen weten. Het ene moment ben je hier bij ons en het andere moment sta je ingeschreven in het leger. Klaar om uitgezonden te worden. Ik moet iets doen. Iets doen wat zin heeft. Wat is er met mijn jongen gebeurd? Die werd volwassen. Maar goed, ik moet gaan. Ik ga naar vrienden. Maar ga eerst langs je zus en haar nichtje. Je ziet ze al zo weinig. Oké, doe ik. Dus mijn broertje gaat het leger in. Dat klopt. Waarom in godsnaam?
Weet je niet wat er allemaal kan gebeuren? Ik weet heel goed wat er kan gebeuren, maar dat neem ik allemaal voor lief. Je weet het echt niet, hè? Stel nou dat je doodgaat. Je nichtje wil opgroeien en haar oom leren kennen. Wil jij soms geen oom meer zijn? Jawel. Wat ga je dan doen, Sam? Waarom in godsnaam? Kom alsjeblieft heel uit thuis. Hoe lang blijf je weg? Wat zie je er prachtig uit. Charmeur. Nee, ik meen het. Je bent nog net zo mooi als de allereerste keer dat we samen dansten op dat feest. Weet je nog? Je bent zo'n knappe vrouw. En jij zo'n knappe soldaat. Maar waarom niet? Waarom in godsnaam? Oh nee. Nee, haal me hier uit. Iemand. Haal me hier uit. Help! Haal me hier uit! Waarom in godsnaam? Wat kan ik voor je doen, jongen? Wie ben jij? Zo jammer dat je dat vergeten bent. Ik wil het niet meer weten. Dat mogen duidelijk zijn. Blijf maar goed naar me kijken. Dan gaat het je vandaag. Jij zat in je kracht. Je kon echt alles zijn wat je had bedacht. Je trok je plan. Je wilde gaan. Ging op een missie zo ver hier vandaan. En ik zou jou zo graag tot steun zijn. En ik wou dat ik je begreep. Jij negeerde mijn bezwaren. En jij zag niet dat ik hem kneep. Je kwam terug, bent minder goedlachs. Je werd een man en kan niet slapen 's nachts. Je sluit je af voor je verdriet. Ik zie je staan, toch herken ik je niet. En ik zou jou zo graag tot steun zijn. En ik wil dat ik je begrijp. Wij waren, mijn vriend, laat mij je vader zijn. Je dochter ligt al op bed. Je kunt haar nog een nachtzoen geven. Je weet dat ik vastzit aan een stevig trainingsschema. Ik zei toch dat het laat zou worden? Maar ze wil je gewoon wat vertellen. Laat me met rust. Ik ben bezig. Sam, kunnen we niet even samen op de bank even praten? Dat doen we nooit meer, even praten. Je bent met je gedachten ergens anders en je bent zo geprikkeld.
Er is helemaal niets aan de hand. En er is helemaal niets om je zorgen over te maken. Ja, maar natuurlijk maak ik me zorgen. Ik heb een gezin bij elkaar te houden. En alles dreigt uit elkaar te vallen. Sinds jij terug bent uit die verrotte oorlog is alles anders. Wat is er gebeurd, Sam? Stel mij die vraag niet meer. Ik wil er niets meer van weten. Iedereen heeft problemen, Sam. Niet alleen jij. Zo simpel is het dus niet. Vertel het me dan. Altijd als ik met je wil praten, loop jij weg. Toen ik je zag, was ik snel verkocht. Je gaf me alles waar ik ooit naar zocht. Mijn kleine schat, jij groeide op. Werd sterk en mannelijk, een held in de dorp. Probeerde op je in te praten. Ik wenste jou een ander doel. Ik wilde jou voor het kwaad behoeden. Maar nee, jij volgde je gevoel. Sam, tijd om te gaan slapen. Oh, maar ik moet het leger nog verslaan, man. Nou, vlug dan. Maar dan is het echt bedtijd. Ben je het vergeten? Ben je het vergeten? Ben je het vergeten? Ben je het vergeten? We zijn zo trots op je, jongen. En dat uniform staat je zo goed. In no time ben je sergeant. Ben je het vergeten? Ben je het vergeten? Ben je het vergeten? Ben je het vergeten? Kom Sam, breng jij je zus even naar school. Oh, maar mam, dat is helemaal niet cool. Sam! Alleen als je een stukje achter me loopt. Alleen als je een stukje achter me loopt. Lekker volwassen. Je had ons lief, dat was wederzijds. Het leek een ideale band destijds. Maar jij dreef af, een schip op wind. Toch blijft jouw beeld ons in het hart gegrift. En steeds weer. Kan iemand me helpen? Iemand! Hé, soldaat. Trakteer mij eens. Oh ja. Dit weet ik nog. Waarom zo triest? Ach, ruzie met de vrouw. Dat wil je allemaal niet weten. Toch luister ik. Ze begrijpt me niet. Misschien kan ik je wat afleiden. Ik ben dus getrouwd. Dan blijft het ons geheimpje.
Ga ervoor, jongen. Kom op, geef gewoon de drank de schuld. Niemand hoeft het toch te weten. Kom op. Kom op, man. Ga ervoor. Yes. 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 Het wordt tijd voor een beetje respect van jullie. Sir, yes, sir! Jullie zijn de vijand. En de vijand moet dood. Dood! Ik bibber van angst. Kom op, soldaat. Ik zal je eens even opfrissen. Geef acht! Maar dit herinner ik me nog. Zei je iets, soldaat? Weet je wat jij...